Weet je waar je tegenwoordig ook heel erg vooruit moet kijken als cabaretier? Hooligans. Hooligans. Ik ben zo blij dat hier in Groningen alleen maar amateurvoetbal wordt gespeeld, man. Dat is een grapje. Ik zal het nooit meer zeggen. En daarbij, meneer, ik kom uit Amsterdam. Ik heb al hele zware tijden op de hoogte. Het gaat niet goed in Amsterdam. We werden de laatste in voor Europa werden we eruit geflikkerd. En op dat moment stond ik in Rotterdam. Nee, ik heb nog nooit zo'n blije zaal voor me gehad. Zeg. Ik zeg tegen die Rotterdammers, ja, jullie kennen het gevoel. Nee, dat heb ik ook niet gezegd. Nee, maar Amsterdam gaat echt slecht. Alle trainers in Amsterdam lopen ook helemaal in het zwart. Heb je dat al gezien? Het is gewoon een totale rouwperiode. Het is ook een rare combinatie, een jodenclub en een zwart hemd. Maar goed, dat is... Oh, die vond ik nou weer geestig. Oh, ja. Nou, weet je waar je tegenwoordig ook geen grapjes meer over mag maken? Althans, dat mag van Jan-Peter niet. Over het Koningshuis. Dat zei hij laatst. Hij zei, Joep, geen grapjes over het Koningshuis. Ik zei, maar Jan-Peter, waarom hebben we ze dan? Hè? Die wuivende autisten, weet je? Het is... Ach man, flikker toch op. Het hele Koningshuis is toch geen flikker aan, man, op dit moment. Ja, ze doen toch niks? Ja, er heeft er laatst eentje in zijn Wikipedia zitten gummen. Nou. Gozer van bijna 40 en dan op de computer van zijn moeder. Jezus. Wat een homo. Oh, nee. Nee, wij zeggen heel veel mensen. Hij deed het, niet zijn vrouw deed het, want die heet ook Wisse Smit. Nee, maar dat Koningshuis. Weet je wie ik mis? Ik mis Bernard. Dat was tenminste een gozer man. Grote pijp in zijn bek, zo'n lul, al dat smeergeld. En hup, daar ging ik, hè? Ik ben blij dat hij nog een onecht kind in België heeft achtergelaten. Want die Laurent, die moet van hem zijn, dames en heren. Nou, weet je waar je als cabaretier ook geen grapjes over mag maken? En dat is een onderwerp, ik durf het onderwerp niet eens te noemen. Zo eng vind ik het. Ik ga het heel vlug doen. Is vast wel een dove die het gelezen heeft. Ik ben zo blij dat dat proces goed is afgelopen. Ik ben zo blij dat blijkt dat het gewoon een hartstikke toffe motorclub is. Vanaf deze plek gefeliciteerd, jongens. Ik speelde laatst in Sittard. En daar heb je ook nogal wat Hells Angels, niet meer allemaal. En toen deed ik daar even een plaatselijk mopje, dacht ik even een klein grapje. En toen, ik was dan zogenaamd een Hells Angel tegengekomen. Ik zei, wat is er precies gebeurd? En toen zei hij tegen mij, nou, tijdens de verbouwing ging de zaak gewoon door. Ik vond het zelf wel grappig. Ik was alleen vergeten dat ik nog 2 dagen in Sittard moest. Ik kom de laatste dag Sittard binnen, ben ik ingehaald door een Hells Angel over mijn auto heen. Ik kom bij het stoplicht, hij kijkt zo naar binnen, rijden. Mooi zo, Lex, weet je. Oh. Nou, de enige over wie ik nu wel een grapje durf te maken, omdat die ja, nu toch 9 jaar gekregen heeft. Wij noemen hem thuis Sam Hartklepper. Nou, je moet uitkijken met holledermopjes. Je moet uitkijken. Ik vertelde laatst in Rotterdam een holledermopje. Ik dacht, nou, dat is zo'n end weg. En wat, de volgende dag liep ik door Amsterdam. Toen sta ik op het Rokin, komt er een gozer naar. Hé, hey, joepie. Hé, hey, vertik. Ik zei, jij maakt mopjes over de neus, hè? Eentje maar. Zo'n kleintje. Zo'n plek. Hij zei, nou, joepie, hij schiet jou niet dood, hoor. Ik zei, nee. Laat die doen. En het was zo'n onschuldig mopje, dames en heren. Ik vertelde gewoon heel simpel, wat vertelde ik? Oh ja, ik woon in Amsterdam en dan op Koninginnedag verkopen wij altijd onze hele tyfuszooi van zolder, hè, aan jullie. En dan is het altijd heel moeilijk om een goede plek te vinden om je spullen te verkopen. Maar ik had dit jaar een hele goede plek, want ik had namelijk in de Kalverstraat op de grond geschreven, gereserveerd familie Holleder Amsterdam. Ik had de hele Kalverstraat voor mezelf. Want ze zeggen dat je niet zoveel mag zeggen. Ze zeggen dat je niet zoveel mag zeggen. Heel veel grapjes vallen niet zo goed. Ze zeggen dat je niet zoveel kan zeggen.
Je hebt toch al een neus onder het bloed. De messen zijn geslepen en de vuisten zijn gebald. Het volk is benepen, je wordt zo neergeknald. Maar ik ben niet bang, ik zeg wat mij niet zit. Zal ik u eens vertellen wat ik van ze vind? Ze zeggen dat je erg op moet passen, want voor je het weet wachten ze je op. Om je vrolijk in elkaar te jassen, of erger nog een kogel door je kop. Tot tanden toe bewapend staan ze bij je op de hoek. Ze slaan je ogen donkerblauw of volledig zoek. Maar ik ben niet bang, ik zeg wat mij niet zint. Zal ik u eens vertellen wat ik van ze vind? Het zijn hele leuke jongens, de hooligan, de fundamentalist. Je kunt ontzettend met ze lachen, de crimineel, de terrorist. Ta-la-la. Het zijn echt goede gozers. Ik wist het al meteen, la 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 la. Hun god is echt de beste en hun club is nummer 1. Zie dat je alles best kunt zeggen. Lekker toch, het vrije woord. Lekker alles zeggen. Ongestoord. Lekker alles zeggen. Ik hou het vol mijn lange leven lang. Lekker alles zeggen. Ik ben absoluut niet bang. Lekker alles zeggen. En straks dan hoor je. U kent het liedje al.